Welkom bij de tweede dag alweer van de campagne voor de Frieske Top 100. We gaan weer op een pad om mensen te verrassen. Dat zoe met Emiel van de Hoendekop. Maar die is helaas ziek worden. Van het betterskip Emiel. Maar hij is er wel, Frederik de Zwitser. Altijd paraat om muziek te maken, toch? Zo is dat. En wij maken er een prachtige dag van. De Frieske Top 100. Ik ben in Frencher. En wij staan voor het gebouw van Empatec, dat is daar. En daar moeten wij wezen, want daar werkt Willem Snieder. En Willem Snieder, dat is de man die wij even verrassen moeten. Nou mag we even een eindje herinneren, dus ik neem hem even mee. Kom maar mee. En dan hopen we dat tussendoor automatisch iepen gaat. Daar is hij wel op bouwd, dat denk ik wel. Goedemorgen, ik zie Willem Snieder. Ja, nee, niet nou. Waar is hij? Jocht uit? Ik zeg even jocht uit, ja? Hallo, hier wordt in ieder geval weer. Goedemorgen. Ik zie je Willem. Nog een hal. Ik kom hier in een enorme fabriekshallen. Ja, nou zie ik hem wel zitten. Ja. Ha, die Willem. Ha, goeie. Hoe is het met die? Goed. Ja? Nee, maar dan ben ik wel een beetje ziek geweest, toch? Dat zeiden ze wel. Nee, dat zei ze zon, hè. Dat is zo. Wat heeft honger, jong? Kun je mij dat even vertellen? Kanker. Kanker? Ja. Nee, wel. Ja. En toen? Ja, toen, ja. Aan de chemo's, ja. Toen moest ik nog aan een operatie, dus... Je bent geopereerd. ja. En hoe lang is dat lien, Willem? Nou, 1, 2 jaar verleden. En nou ben je weer helemaal beter worden? Nou ja, ik zit hier nog, hè. Nou ja, dat zeg ik. Wat doe je voor werk hier? Ja, ik zit nou momenteel in de dorpen, dus... Wie binnen het u een mailtje stuurt. Wij zijn wandelen met de outtrap van de Frieske Top 100. Het wordt je gezellig vol, kom er maar bij jongens. Hartstikke leuk. De koen mensen een wens bij u zien, die een muzikale wens. Het wie binnen dat niet. Wat is de reden wie binnen? Vertel me. Nou, Willem heeft een paar minnen jaren hoorn. Nou, inmiddels ben we 2,5 jaar verder. En ja, Willem heeft natuurlijk een autistische beperking. En daarnaast dan die darmkanker. Hij heeft chemo's en bestralingen hoorn. Wat een ellende al, ja. Ja, uiteindelijk nog een operatie als klap op een vuurpijl. Dus Willem, hebben wij voor die, en voor al die mensen die hier omheen staan, een muzikale verrassing betocht. Ja. En ik moet er even eerlijk bij zeggen, wij hier van die betocht een optreden voor de Hoendekop. Griet Wiersma, De Hoendekop, Pieter Wilkes, Iris Kroes, Vocal Roses Marcel Smit. en Green Torsk. De Frieske Top 100. Maar, net de hut, wat gebeurt er? De Hoendekop is ziek. Ja, dat kind. En dan mag je toch even zien wat hier. Dit is ongeveer 2 keer de Hoendekop, zeg maar zeggen, qua omvang dan. Hè? Dit is Frederik de Zwitser. Ken je hem die? Frederik de Zwitser. Goed zo, heel goed. En Frederik die zal speciaal voor Jim dadelijk spelen. Oer een pak een beetje 20 minuten. Hij is bekend nou. Zij is echt bekend. Ik wie het al. Maar er is maar iemand net bekend. Dat is Frederik de Zwitser. Pieter Wilkens is een tapper, had on heel geen gebrek. Jack Bottleneck drinkt champagne, riet in een dikke Cadillac. De Hoendekop is op in, maar ik speel je voor de kick. Komt-ie, iedereen wordt bekend. Behalve ik. Yeah, iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die maakt het. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die maakt het. Johannes Riepma krijgt de fraaie. In elk dorp had hij een chick. Komt-ie, iedereen wordt bekend. Behalve ik. Yeah, iedereen die maakt het. Iedereen die maakt het. Iedereen behalve ik. Oh, iedereen die maakt het. Behalve ik. Ja. Wij binnen op ziek naar Nelson Keuning. En we hebben een mailtje gekregen van Simemme, die is bij u. En we gaan nou, dat is Nelke Wouters. En ja, dat is Nelke. En die gaat maar eens mee. Die ben hebben volgens mij geen idee wat er aan de hand is. En dat is dan weer het leuke natuurlijk. Dat vinden wij dan weer leuk. Ja, dat is Nelson. H.D. Nelson. En, lieve jongen, we hebben die mem ook mijn naam. Saastosjenkist, hè? En dat had een reden. Wij binnen, ik zal het even niet lezen. Wij binnen het wandelen met de campagne voor de Frieske Top 100. We moeten zo volle mogelijk stemmers hebben. Friesketop100.nl voor je persoonlijke top 5. Gewoon meidwan, geen probleem. En in het kader daarvan beschikken wij om mensen in de provincie wat leuke verrassings te bezorgen.
Wat, Nelleke, is de reden dat wij hier komen moeten voor Nelson? Nou, het is zo dat Nelson eigenlijk altijd Nederlands praat. Maar sinds dat er Frieske muziek luistert, wil er Fries praten. Ja, dat is nog eens even wat, Nelson. Wanneer heeft al het jocht jongen, jongen? Ja, en Jolien? En Ierlien? Dat denk ik wel. Waar kwam dat van? Wat gebeurde er in die holle dat stocht van ik moet over op Friesk? Ja, ik jij de muziek van de doellezen. En toen dacht ik, dat is machtig mooi. Ja, dat is mooi, dat doel is en dat is prachtig natuurlijk. Dat is heel mooi. En toen ben je begonnen om nog meer Frieske muziek te luisteren. Ja. Ja. En wat is nou die favoriete muziek als het gaat om dat Frieske repertoire? Wat vies dan het allerleukst? Ja, de doellezen denk ik wel. De doellezen? Hebben we de doellezen bij ons jongens? Nee, ik pas er net in de bus. Hè? Ik heb wel een verrassing voor die. Want we hebben een artiest, mooi naam, voor die. Ja, mijn hartelijk applaus. Hier is Frederik de Zwetser. Ja. Ben wij de kleer voor in Grauw, jongens? Je weet het, Emiel is ziek, Frederik is er wel. Bij de Hoendekop komt nou deze kantine in Roeglien via Frederik. Wat voor noemer van de Hoendekop wordt het, Frederik? De herder en de wetterhond. Alles zie ik op een regel. Een maan, een auto, eigen hoes. Doe hier is de rood van mijn leven. Wie zie ik alles wat ik moet. Van de baas vond ik zei het UWV. En toen had de bank mijn hoed verkocht. Geen mangel en geen hoed meer. Toen hier toen ik al gauw niet nog. 2, 3 en 4. Waar kan ik al nog vertrouwen? Maar waar sluit ik je toch verboom? In de reisbaan waar we denken. Mijn herder en mijn wetterhond. Waar kan ik aan nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wetterhond. Alsjeblieft. Bist tevreden, Nelson? Jazeker. Nou, hij heeft geen toeters mijn naam, maar wel een leuke artiest om mensen te verrassen, Joet. Ik druk op de bel. Want dan heeft u eens een mail sturen waarvan ik denk, verdikke me, het is eigenlijk best wel een beetje moeilijk best al die jaar. Ja, dat klopt. En wat kist u eens in het kwart uitlezen wat er moeilijk wie? In dat kwart? Ja, nou beziek je het Nou maar. ja, wij hebben weer roerige jaren gehad eigenlijk. Ja. En Heeft een voorbeeld van wat wie er roeren gewoon die hier? ja, eigenlijk, nou, wij hebben koffie in contact gehad bijvoorbeeld. Door hier, met je twaan, hè? Ja, heel weinig. Ja. En nou, wij hebben eigenlijk is best niet om weer goed contact te hebben en dat op te bouwen. Want Esme had mij het volgende mailt. Mijn heid en mijn stiefman hadden ook nog tijd toch een moeilijke tijd sleept. Mij toch een moeilijke tijd sleept. Ze staan altijd van mij kleer, zonder vragen en zonder oordeel. Nou, hier het volgende betocht. Wees waar we vregen eenmaal van de Hoendekop heeft mij. Ja, leuk. Ja, helemaal leuk. Ja. Wist je wat er gebeurt? Nee. Hij is ziek. Nee, dat meen je net. Oh, nee, serieus? Ja. Dus ik haak hier een artiest. Oh. Ik kan niks. Hij is helemaal niks. Nee. Het zou Frederik de Zwetser willen kennen. Wacht even. Toen zitten we maar z'n allen lekker om het vuur. Wat ben we mooi voort en altijd kijk het joer. Ik hou mijn maat een trommel en pak zelf mijn gitaar. Ik hoop dat ik dit morgen nog weet dat ik hier ben bij vaar. Want de praat volle mooie simmerdijs. En wat ben we mooi zien allen mooi onderwijs. Doe bist ik zo mooi, simmerdijs. Dan krijg je eerst een potje bier en een stukje vlees. Ja. En alweer een dag om. De tweede dag van de campagne voor de Frieske Top 100. We zijn weer een hele dag op stap. Net maar eenmaal de Hoendekop, wat die weer ziek. Betterskip, Emiel, maar wel mooi Frederik.
machtige dag, gewoon, Frederik. Ja, weer geweldig. Ja, Hartstikke mooi. Super deluxe. En het gaat al je gewoon terug. Want morgen ben we er weer, de hele dag op radio en televisie. De artiest is dan Pieter Wilkes. Ondertussen bleefstemmen voor de Frieske Top 100. Graag ontmoen. Pieter Mooi zeker, die jarig het wel, hè? Weet je daar. Oké. Omroep Friesland.